naar de tijd van Wim Sonneveld. En dan zult u zeggen, ja, ja, Wim Sonneveld die zingt niet meer, die is dood. Hij maakte voor ons een uitzondering. Hier is Wim Sonneveld. Thuis heb ik nog een oude prent, maar op een plein een striptistent, een shawarmazaak en verder niets. Zo was het dorpje Amsterdam, een man reed gratis met de tram, een arme junk verkocht zijn fiets. Wie steentjes gooide naar een ruit, of appelstaal was een schavuit, en Appie Baantje was geduldig. De misdaad was iets sympathieks, de oudste hoer had nog wat chiques, wat waren schurken toen onschuldig. Het tuinpad liep de dader, gemaskerd met een jute zak. Je wees hem na en vroeg je vader: pap, is het goed als ik hem pak? De kalme tijden zijn voorbij, nu in dat dorpje aan het ei de onderwereld triomfeert. Ontvoerders praten met bankiers, vergelding werd iets reguliers, wie dwars ligt wordt geliquideerd. Waar houdt dit op, waar ligt de grens, zo zit je nog bij Harry Mens, wat op zichzelf al crimineel is. Zo lig je op de Apollo-laan, met je krijtstreeppak nog aan, en door je kop een neklenedes. Men laat het tuinpad van mijn vader ligt elke week een makelaar. De daders komen op de motor en zijn in 10 seconden klaar. Zelf prefereer ik hondenpoep in plaats van lijken op de stoep, omringd door argeloos publiek. Ik weet wel, het is een goede recht, de nieuwe tijd, net wat u zegt, maar het maakt mij wat melancholiek. Ooit werd je niet zo opgeschrikt, omdat de plaats van zo'n delict een kelder of een oude steeg was. George Clooney zei tot Brad Pitt, oh, Amsterdam, it's heavy shit, we gaan voortaan weer naar Las Vegas. Ik heb aan de Amsterdamse grachten mijn hart verpand, ja, mooi is dat. Maar zelfs een kind zal nu wel weten, dit dorp werd echt een grote stad. Thank you.